Hij is een rapper, spoken word artiest, presentator, hij is docent en hij is medeoprichter van Woorden Worden Zinnen. En hij zegt, wij proberen het beste in elkaar naar boven te halen. We proberen onze energie te delen, persoonlijke groei, verschillen te overbruggen. Wij zijn de jihad van de positiviteit. Mama mia. Nou, Elte, nou kom maar op dan. Dank u wel, El Plommel. Goedemiddag. Hoe gaat het met jullie? Ja? Fijn. Wat fijn dat ik wat hersenspinsels met jullie mag delen. Ga even iets checken hoor. Check. Ben ik goed verstaanbaar? Achterin ook? Ja? Ja? Alright. Ik ben dankbaar. Zo zetten wij stappen vooruit in allerlei fases. Is het? Allesomvattend van alles beamen. Dagelijks ben ik een entrepreneur en zie alles in kleuren en dat staat los van kaders. En als bruggenbouwers in een wereld vol vooroordeel brengen wij werelden samen. Samen. Maar niet alles is wat het lijkt. Terug naar de realiteit. Tijd tikt. Tik, tik, tik. Waar waren we? We zijn hier omdat we naar poëzie willen luisteren, naar spoken word en woordkunst. Dus energie is heel belangrijk. Dus als jullie mij die energie geven, dan krijgen jullie energie terug en dan krijgen we allemaal waar we voor zijn gekomen. Is dat oké? Okay? Ja, kunnen we iets samen doen? Ja? Oké, okay, wat ik ga vragen is heel simpel, is niks moeilijks. Als ik mijn rechterarm voor jullie links de lucht in doe, dan zeggen jullie soms. Gaat dat lukken? Ga ik even checken of de energie een beetje oké is. Misschien doe ik mijn linkerarm de lucht in en doe ik gewoon hetzelfde. Ja? Oké, het is oké. Oké, dus er mag wel wat meer energie. Even kijken of jullie echt wakker zijn. Het is zondag, ik weet het. Soms. Mooi. Soms. Lijken dingen vanzelfsprekend? Soms. Lijkt alles vanzelfsprekend? Soms. Lijken dingen vanzelfsprekend? Soms. Maar dingen zijn niet vanzelfsprekend. Dingen zijn nooit vanzelfsprekend. Nu, probeer ik het niet al te ver te zoeken. Of te doen alsof mijn neus bloedt. Of alsof het gras groen is onder mijn voeten. Ik doe mezelf na en dat vind ik beter. Het beste uit mezelf halen is een streven. En ik voel me goed. Niet om het even, maar om te overleven. Ik creëer momenten als momentums en opeens meer chaos dan structuur in mijn universum. Mijn universum. Geen persiflage is net namaak, maar slechts een percentage van hoe ik me gedraag en soms de weerspiegeling van mijn karakter. Koppig. Als mijn sterrenbeeld. Vurig. En met passie. Althans, volgens mijn horoscoop. Ram ik, blijf doordrammen. Geen schaap over de dam, voel me soms net een schapenherder. Terwijl wolven op de loer staan en ik ondertussen s'avonds bijklus als drakentemmer. In mijn dromen. Want. Soms. Lijkt alles vanzelfsprekend? Soms. Lijken dingen vanzelfsprekend? Soms. Lijkt alles vanzelfsprekend? Soms. Maar dingen zijn niet vanzelfsprekend. Dingen zijn nooit vanzelfsprekend. Dus ik ging van te veel willen worden. Met te veel woorden zeggen. Zeg veel minder dan veel zeggen met weinig woorden. Ik ben niet van de one-liners, maar als je goed luistert, dan hoor je ze. Dus van te veel willen worden. Met te veel woorden zeggen. Zeg veel minder dan veel zeggen met weinig woorden. Ik ben niet van de one-liners, maar als je goed luistert, dan hoor je ze. Kijk. Het gaat om begrijpen. En mijn pad is niet de jouwe. Maar wie zegt dat ze niet kunnen kruisen? Alles begint met een houding. Zo van, wat neem je aan of hoe neem je het aan of laat je het allemaal aan je voorbij gaan en waarom zij wel en wij niet en wat is het verschil tussen een artiest en zijn
publiek. Helemaal niets. Misschien denk ik te veel na en ga ik te diep en ging onbegrepen door het leven. Dus ik streef het op en werd begrepen door te spreken. Of is het allemaal slechts een kwestie van perspectief? Want soms lijkt alles vanzelfsprekend. Net als dag in, dag uit. Dagen later zijn nu al weken. Maanden, inmiddels al jaren later, het voelt te lang geleden. Het leven als een kind zonder zorgen. Mocht het vandaag niet lukken, is er altijd nog. Dank jullie wel. Ik ga nog een heel kort gedichtje met jullie delen. En dan ga ik het podium af en dan ga ik weer genieten van alle andere woordkunstenaars. Dus dat kort gedichtje wat daar komt, wil ik met jullie delen en dan ga ik het podium af. You with me? Ja? Yeah? Ik ga het voor het eerst doen, ik weet niet of ik het uit mijn hoofd kan. Dus, klap op het glas. Lijnen die de basis vormen voor een schets. Al dat is ooit begonnen met een gedachte, een concept. Soms zonder startpunt, ongehavend, havens getekend door golven. Meegaan is onderweg zijn met het oog op morgen. Dank jullie wel. And satyrs of the wood, wake up, hey, finally, this feels good, maybe the beast is loose, Iopan. No doubt, then it must be so. Could we be the only one who are still happy, making fun, the only ones who did not see? Such a great day.
second grade. Evolution of the present age is clear. Harmony between nature and culture. Harmony between feminine and masculine. Everything in nature wants to flower and share its beauty. Every man and woman could be a star. Honor and love the beauty. Honor and love the so-called feminine. So, Sophia, and the deepest sources of love ever found. We begin this story as a man and a woman, left and right half of the brain in balance, feeling and thinking, we emerge as complete being, mannen achter kinderwagens, vrouwen als minister van Defensie. Woman is favorite man. A woman is favorite man. This is called crown of creation. Because love is free. So are we, from here to eternity. The world is a beautiful place to be born into. If you don't mind, some people dying all the time, or maybe only starving some of the time, which isn't half so bad if it isn't you. Oh, the world is a beautiful place to be born into. If you don't mind much, a few dead minds and the higher places, or a bomb or two now and then in your upturned faces, or such other improprieties that our name and brand society is prey to with this man of extinction. And his men of extinction, and his priests, and policemen, and his various segregations, and congressional investigations, and other constipations that our full flesh is bound to. Yes, the world is the best place of all for a lot of such things as making the fun scene here at the church this Sunday, and making the love scene, and making the sad scene, and singing love songs, and having inspiration, and walking around looking at everything, smelling flowers, and goosing statues, and even thinking and kissing people, and making babies, and wearing pants, and waving hats, and dancing, and going swimming in rivers on picnics in the middle of the summer, and just generally living it up. Yes, the world is a beautiful place to be born into, but then, right in the middle of it, comes the smiling mortician. Thank you.
zo mooi is. Zo ontzettend mooi. Maar ik wil iedereen bedanken die heeft meegewerkt vanmiddag. Het licht, de bar, de DJ.